Goedemorgen. Ik heb laatste dag voor een week al gestudeerd in Hosea. Hosea wie een man wat in Israël leven deed. Wanneer Hosea lezen, dat zeg je dan met wanneer keine studieren die tijd, maar in de tijd wordt in some way wird het zeer goed en op some way wird het zeer slecht. Door we veel rekken, mensen houden hiezen en mensen houden te leven en dan waar we veel goed. En Hosea wie in dat noordelijke koninkrijk, wat ze Israël naderen, dat zuidelijke poort dat naderen ze Juda. En maar manchmal wanneer we van Israël reden, dan reden ze van de ganze Abraham zijn Nachkommenschaft en manchmal wanneer ze van Israël reden, dan reden ze beschrijft van het noordelijke poort. So ik doe er vielleicht met al aan de noordelijke kingdom koninkrijk naden. En dat wat Israël genaamd wordt. Hosea wie in dat poort, hij deed dat tot te profetieën en de mensen de boodschap brengen. En Hosea zelfs wie een armer mens. Een armer man, dat vingen we wanneer we dort in het derde kapitel lezen dan. En ik ga je, nee, ik niet tijd om dat ganze boek doorgaan. Maar ik wil maar samen zijn, opvliegings, vielleicht mal mehr bei Kapitel 3 kommen, sehen, was wir krijgen Lieder davon. Wanneer de Hosea boek ganz durchlezen is, door redt veel van Israël en redt veel van Ephraim. En ik hoor de vraag met Eva Keso, waarom soms steden redt van Ephraim en soms steden redt van Israël? Wat is de onderscheid? Waarom nadat eenmaal redt Israël eenmaal te Ephraim? En daar is wenn Ephraim wie een beetje de capital, de eerste van het noordelijke koninkrijk. En zo dort van waar veel van de afjaarderie herkomt, dat waar dat gebuut wordt, dat waar dat geleerd wordt. En zo, wanneer het de ganze koninkrijk te doen had, Ephraim wie van waar dat alle herkomt van en dat part van dat land. En zo doing dat, wanneer God redet en manchmal redet van Ephraim en manchmal redet van Israël. Dat is meestal van vielleicht weer van Ottawa reden of van Canada reden. Dat waar de government is en waar het gezet is. Ik wil maar het eerste kapitel lezen. En dan willen we van weer. Hier is de Nachricht, die bij zijn Hosea van hem Herrn kreeg. Dit wordt in de jaren als Hosea, Jotham, Ahaz en Hiskia koning in Juda werden, oder ook in de jaren als Joachim zijn Jerobeam de koning in Israël weer. Als de Heer dat eerste Mal te Hosea reed, zei hij: Go in vrede eine vrouw, die een hoer is. Du sollst ook maar haar Kinder hebben. Dit is wij de Israëlieten zijn van dem Herrn weggerannt, zoals een hoer van een man rant. En Hosea ging en bevried zich met Dibliam zijn dochter Gomer. En dan kwam dat zij einen Zoon hadden. En de Heer zei te Hosea: Jef hem den Namen Israël. Dort wilt ik niet lang wachten voor, wat ik dem König Jehu terugholen voor voor de mensen die hij in Israël aanbracht. En ik word dat Israëlitische koninkrijk te aankomen laten. Wanneer ik dit doen wil ik Israël alle macht wegnemen. Dit wil ik Israël tol doen. En Hosea en Gomer hadden nog een kind, en dort wie een dochter. En de Heer zei te Hosea: Ja, voor den Namen Lo Ruhama. En dort wilt ik voor mij niet meer over Israël erbarmen, en voor een nicht meer vergeven. Maar ik wil mij over Juda erbarmen, en voor een durch dem Herrn, die God is, helpen. Ik wil een nicht met den bogen, dat Schwert, dat Krieggereitschaft oder Pier en Wagens helpen. Als Gomer dat Mialtje een beetje grata had, hadden zij een jonkje. En de Heer zei: Ja, van den Namen Lo-Ami. Voor nu willen we door met staan. En dan moet Sam je daar uitnemen uit dit kapitel. Dat vangt aan dat zegt, de Nachricht komt naar Hosea, wat er zijn van Be'eri weer. Van Be'eri ving we, zul je zeggen, nog weer in de schrift als beschrijft dit. Hosea war, daar heeft je dit ganze boek geschreven, door God zijn aanleiding. Hosea zijn naam meint
radung. Salvation wil we op Engels zeggen, maar dat is radung en dat. Ik weet waar hij staat aan met de boodschap die vandaag heb ik nu een grote punt maken over zijn noemen, maar dat is een interessante ding. De tweede vers, daar zegt het eerste Mal, als God te Hosea redt, dan zegt hij, go in vrede eine vrouw, die eine Hure is. So dat is het eerste Mal, het eerste bevel, de eerste gebod wat God aan je bereidt, dat hij zal zich kunnen een Hure bevrijden. Ik geloof Hosea, dat kan niet hoor. Hij moet je wist hebben, waar dat loten wordt in zijn leven. Wat de mensen worden something denken van, want hij is een zit daar. En ik geloof hij moet zich gaan met handgeven daarvoor. Niet dat einer zich dat klar weet, maar dat denkt en zich staat. Wat is een Hure, dat lijkt weet wie alle. Een vrouw wat ramerant en verschillende mannen met leeft en niet trouw is. Waarom wil God dit? Waarom zal hij gewoon zijn vrouw staat vrij? God had een plan. Dat weer een teken, wat God hier zit deed, en dat vind je door het ganze boek Hosea veel bijna. Dat neemt een natuurlijke eigen leven en dat vergelijken met God zijn gemeenschap met Israël, met zijn mensen. En wanneer einer dat leest, besonders in het tweede kapitel, dat eenmaal dit zien, eenmaal dit zien. Eenmaal van dit, eenmaal van dit, en maar meest niet meer weten keren. Reden we nu van mensen, reden we nu van God. Like, als dat, want je dat het zo zei, er reinhouden, dat zo zei, der geen ander voeten. En eigenlijk is dat something wat we van dat leren kennen. So hij zal zich een steeds vroeg bevrijden en hij zal tjingen gaan met die. So wat meint het voor ons vandaag? Wanneer ik aan dat groots denken doe. Wanneer ik aan denk aan een vrouw wat niet trouw wil zijn. Wat de waarlijk is, er actually dat, met een andere man te zijn manchmal. En ik meen, wanneer ik dit lees, dat ik ga over de werk nooit dacht, hoe moet het zijn, want niet dat en dat ever wil willen doen, maar you know, 99% van de tijd zit ik met mijn vrouw heb. Maar ik wil plus 1%, waar ik nog met 6 heb zijn. Als een man wil die dat goed zijn, en wanneer je zijn deal stopt met die vrouw had, was de 99% van die vrouw had, was 100%. Van eer en van eer leven en van eer handgeven. Oder wo mijn vrouw dat niet deed, aber den jankert dat. Als een man, wil veel zich zijn staat. Heb je maar ever aan gedacht, dat God dat vielleicht krijgt zo jet, wanneer we niet ganz nog am handgeven zijn? Ja, ik wil een christ zijn, en ja, ik wil voor God leven. Maar ik wil best veel dat ik opvliegen am hemel dan kan, ik really jankert me naar de wereld, nog ook nog een beetje maat vrij en nog een beetje schenken ons haar. Heb je dat verstaan dat God dat ook weet? Wanneer we niet 100% voor hem trouw zijn. Want als, you know, ik voer naar de kerk, ik ga mijn devotions morgens, ik doe mijn Bijbel lezen, ik doe beden. Because ik moet dat. Ik wil veel liever gaan, ik weet niet wat. Computergames spelen, nieuws lezen, schafen gaan, whatever. Ik doe dat. Wat je God doen aan? Want ik dit teruglezen hier in Hosea en ik weet, ik zie nog veel Engels als teachen, so ik krijg mij uit het Engels uit te teachen en ik heb veel tijd deze werk in het teachen gespendt en dat brukt bij mij wat om dat en Deutsch uit te krijgen als ik in Engels het over. Wo je het aanstaat, ik hoop juist hin als het staat wat is in de vroeger als een man heeft wat er mijn hoofd door is vinden en wat er niet terug is, dat wil zij schuld zijn. Maar God, die wil hebben wie zullen trouw zijn. Hij wil niet plus 20% van ons haar, 95% van ons haar en 91% van ons haar.
ik leg zei, die leider, wat hier van ons zingen deden, van pure in hart, dat we true am Hort sind, dat ons Hort wirklich ganz durch, also wir wirklich Gott sind, dat is am Hängeron. Anyways, dat is de tweede vers een beetje, som je danken door. De derde vers zegt dat hij bevriest zich dan met Gomer, en ze horen een kind, vers 4, door redt het van wat in zijn noemen weer, en die zal Israël genaamd worden, voor wen Jehud en König Moaia, die had en de Israël tol naam ze dort, door had hij veel grote dingen gedaan. Hij had dingen gedaan wat niet graag werden. Nou, en wie Jehud zijn leven nog lezen in Tweede Könige 10, had die geschichte lezen wat al hij gedaan had. God roept hem zeer besonders en hij deed veel goede dingen voor God. Maar dat zegt in steht dat hij deed niet alles met een pure hart, met een trued hart. Hij deed veel van de dingen wat God wil had dat hij zou doen, maar hij zelfs werkelijk weer niet true am hart. En zo hij bracht van de Baal profeten om, hij deed veel zijn goede dingen tot, maar hij werd even hem toe bechammerd, hij eraan God voorbij, wat we vielleicht manchmal zeggen. En hij maakt mensen doen wat God goed gezegd had dat hij zal. En zo dat wordt het hier van de reed van de vierde vers, wordt de reed van de mensen wat hij in Israël omgebracht had. En dan zegt hij dan heraan dat hij wordt de Israëlische koninkrijk laat het hem aankomen. Even om zesde vers, daar hadden ze nog een kind, wie een dochter, en die noemen we Loruhama. En dort, die noemen meint, beetje zo wat als dat, geen genade, geen erbarming. Meestal als, beetje idee van een vader en kind, wanneer een kind wat als, een vader zijn hart als, zeer lieftolig, erbarming, wanneer er iets wat passiert, dan wanneer de kind zich weet dat mij weet, like, dat hart voor dat kind. Hier is geen van dat. God zegt dat als ik wil niet meer Israël erbarmen, zegt hij, dat staat in de eerste vers. En niet meer vergeven. Nou, dat heet zich niet nog, wanneer verschillende steden in de Bijbel lezen van wat God gnädig is en wat hij vergeven heeft en al dat. Ik geloof dat ik even aan hand van de versen in Exodus 2 Mose 34, waar hij van reden heeft van hoeveel jaren God wat, voor hoeveel mensen God wat genoeg had en vergeven al dat. Maar dat zegt maar eenmaal nog, dat wordt maar zo lang en dan wanneer dat niet is, dan wordt dat teruggetold worden. En zo, even Petrus, 1 Petrus 2 redt, Peter van, hij schrijft dat zo te aan, Petrus schrijft dat zo te van, ik geloof hij de kracht van dit vers, waar het zegt, wie een tijd terug, hij zegt toen, ik had een vers niet gelijk opgeschreven, maar wo God de mensen niet genoeg had, maar nu hebben we genoeg. So wenn Petrus schreef dat in het band, daar hebben we nu genoeg. We hebben nu genoeg, wie een tijd lang we ze niet hadden. En dat is interessant te denken, in de zevende vers, daar zegt hij dat Juda die wordt erbarming had. En God wordt hen te helpen. Niet durch den Bogen, oder durch ein Schwert, oder Kriegbereitschaft, oder Pierden was. Dat geloof ik reed van, ik geloof dat weer nog niet passiert, maar eigenlijk würde ik nog aanwijzen dat als wordt Hezekiah König weer, en dan wordt hij gezegd, wo hij beden deed, en God praatte deed, en dan bij eenmaal schickt God een engel, en maakt de 124.000 van Assyrië er ze dood. Dat je zegt kan je, ja. En ik geloof dat van hoe dat waarschijnlijk van reden deed. Dat is in 2 Könige 19, wo je die zegt lezen kan. Rof nu 9 vers. En de Heer zei, je aan dem noemen Loami, dat is de tweede jongen, de derde kind. Loami meint, de mening van dem noemen is basically, ik zie niet hier God en je zet niet mijn kinderen. En ziemlich streng het woord wanneer je nou denkt, en wil God het vergelijken met Israël met zijn kinderen. Nou, als ik eerst al zei, wenn ik heb niet gekund speel terugkomen, ik wil nu de tweede kapitel blis een beetje hastig zeggen, wat het is. Als ik eerst al zei, dat veel gaan en terug worden dat
Israel vergelijken met Israel zijn gemeenschap met God vergelijken met een morgen vroeg. En schwierige dingen zijn er bijna van waar die vroeg weggerend en zich ramschmiedt en zich bis ganz verleeft en alles in staat is te maken waar God dat vergelijken heeft met het ging Israël. En waar die vroeg nog rijke mannen gingen rondgaan om wal en oil en te drinken al dat krijgen. Op een derde kapitel wil ik nog een paar vers lezen. De eerste 2 vers moet zeggen, en daar is het waar dat terug naar Hosea. En de Heer zei te mij, go vara en wees die vrouw, waar gaat du arbeidst? Ik zal hier vielleicht zeggen, in het tweede kapitel hebben we het gezien dat de weggerand is en de raad alle andere mannen gingen rond en ze staat. En hier zegt de Heer en de Heer zei te mij, go vara en wees die vrouw, waar gaat du arbeidst? Want zij zich ook andere hand gegeven heeft en niet als trouw geweest. Krijg zo, als de Heer is Israël gaat, want zij ook nog vreemde jaren gegaan zijn, is en heeft de riesenkoeken gegeten. En ik told 15 zilverstekken en een wagen vol joost, dat zij waren mine weer. En zo, God zei Hosea, hij zal gaan zijn vrouw terughalen, terugchepen, en hij deed. En hij told 15 zilverstekken. Today tijd wir 15 zilverstekken ungefähr, weet je niet graag, maar hast die gezegd, dat some lezen de reden van about per maand wird loon voor een arbeidsman. En zo, zoveel gaf hij om haar terugchepen. Maar hier neem ik uit dat hij weer niet een rijke man, because een rijke mens, die heeft veel geld en die heeft met geld te betalen en zo. Hier heeft het mij zo, hij heeft niet genoeg geld gehad, zo hij heeft nog een beetje joost erbij gegeven, een beetje barley, om dat nog genoeg te te maar krijgen. Dat interessante ding is, ik dacht, wat ik het eerste mal lezen, dat ik in mij dacht, well, dat wordt probably een zeer hoge prijs zijn. Ik word veel getold dat hem zijn jammer je vrouw waar teruggeven. Maar we zeggen nog studeren dat is actually niks is dat wir. In geloof zijn prijs wie weinig 30 zilverstekken. Zo 15 is maar half dat wat een geloof wordt zijn. En wat ik niet weet, dat is hoeveel dat jaars nog wird zijn. Aber es haben beschrieben, ich glaube, dat wird wahrscheinlich, was er getold hat, um seine Frau zurückkriegen, wir werden ja als was ein Sklave wird sein. Wo dreht dat Bild in den Kopf tragen, wenn dat nicht, was ich denke, ist. Gott, bei mir ist das ein Bild von, wo Gott Jesus gaf, zum uns zurückzuchepen, von dem Satan. Hosea, die nicht seine Frau zurückchepen, because sie so viel wert wir. Hij kauft er terug because hij had lief daar. God dat niet ons teruggeven van hem vindt, wenn wir so verwirrt sind. Hij deed dat, wenn hij lief heeft aan ons. Dat is wenn zijn lief dat hij dat deed. En mij wordt dat interessant, wat ik dat we helemaal aanzag, met hem lezen. Dat we God dat ze zo verwirrt weer. En die zag. En ze weer afgeleefd, ze weer aantru, ze weer, ja, dat weer een jammer leven. Maar hij deed dat because hij lief had. Nu wil ik gleich ganz zum Schluss te hebben naar het laatste samvers in het boek. In Hosea 14, 2 en 3. En du hast nog maar de 14e kapitel, als veel staat, waar het redt van omdraaien, bekeren, terug naar God komen en zo weer, en dan wat God dan deed. En 2 en 3 vers zegt, kom terug naar dem Herrn, dienen God, Israël. Du bist wegen deine zin gevallen. Nou, dat had we gewist, right? 3 vers. Maak je op en kom naar dem Herrn. Vraagt al jene Sünde te vergeven en vraagt Gode te doen. En vraagt Gode te doen en verspreekt een Opfer te maken met de vrucht van jenen lippen. En dat je dan nog weer een beetje staat. Op een vers 9 en 10. Ephraim wordt geen gebruik vergeten hebben. Die worden naar mij horchen en ik wil je leiden. Ik was een tannenboom voor die zijnen. Du wirst die vrucht van mij kriegen. Wer is zo klug,
dat hij dit versteht. Wer heeft verständnis, dat hij dit aanzet. Dem Herrn zijn wegen zijn recht, en die wer je recht is, hält sich an die. Aber der Sünder verstorbt sich an die. Das ganze 14. Kapitel wird sehr fein sein, ich kann ganz direkt gehen, dann zieht es basically weiter an. Aber Gott laat Hosea, oder die Israeliten nicht bloß, schmitten nicht bloß ganz weg und weil niemand war am Ort in den Hand. No, hij sagt, der Rädchen trägt noch mich. Kommt an Vergebung froh, und dann wordt je wat goed zijn. Dan wordt je terugnemen. Dan wordt je wat dus een Tannenbaum zijn en de vrucht hebben. En aan de laatste vers is het interessant dat het boek is in de hap hier. Dat wer is klug en wer kan het verstaan? We gleichen alle van deze zijn wat klug zijn, niet zo? Tja, wie dat dan verstaan wat we hier hebben. Ik weet dat ik hier veel kapitel gaan zitten laten, maar mij zitten we in het boek meer maar ganz sterk leest, dat heeft zij met dit te doen. Ik probeer dat hier al een beetje in een korte tijd aan te doen, ja. Maar waar we van die zijn wat je reich zijn, wordt ons aan God houden doen. Krijgt het ook wel haar dat mijn vrouw zal ganz trouw zijn te mij, niet plus meis, en krijgt het zij wel haar dat ik zal ganz te haar trouw zijn, zo waar we te God. En we hebben nog beden. Herr, we komen verder deze morgens. We danken die voor die woord en wil je ons leren dat. Ik bid als we hier geleerd hebben van jou en dat we kennen, en dat we zullen trouw zijn te die. Ik bid dat we dat werkelijk kennen en dat we dat met een ganse hart die dienen. Niet bloos met een halve of met een pot van ons hart, maar we die gans 100% willen kunnen trouw zijn. Moest jeder einem hier zijn, als we van aan gaan en dat we kunnen die eren van jou. In Jezus' naam, amen.